RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Het is een traditie die we begonnen is. Weet toch, daar willen we alles van weten. Jerre, roeken. Daarom zoen met joeken sturen, maar... Dat doen we naar die heren van de vis. Nee, maar Hendrikje, wat hast je met vis? Nou, ik zal die zezen met vis kijken een hele prutte. En mijn iel al heel dag, want ik ben gek op rikke iel. Dus wat dat om God zin ik hier helemaal te plakken. Het is hier echt zeer verleidelijk. En bij me zit Libbe Nijboer. Hij is van de commissie Eelrikje. Ja, Libbe, een tijd is net west. Hè? Hoe kwam dat eigenlijk? Dat kwam eigenlijk omdat Jappie er bij wij vallen is. En toen weer het terrein weer toen van Noorden in. En toen hebben we 2 jaar aan net gaan. Dat was eigenlijk de oorzaak een beetje. Ja, en dan mist er wel wat, hè? Want dit is toch wel een hele verse traditie had het om de eelrikkerij gaat. Ja, we hadden nou dus voor een zandje een keer. En we hadden dus 2 jaar mist. Maar ja, klaar. We zetten over op en we gaan er helemaal voor. Hey, bist u zelf ook een eelrikker? Nee, ik rik je zelf net. Eddie de Roos en die oorjongens wel allemaal wel, maar ik doe het net. Nou ja, dan ben ik het net heel dom met die is, want hier staat een prachtige sigaar in de hand. Dus zo rek het wel een beetje, hè? Ik rik je wel een beetje, maar dat alleen maar een sigaartje. Hey, wist u waar als een goede rikke eel voldaan had? Ja, de kleur, reinheid, dat is eigenlijk de hele belangrijke ding. Die eensnijden is echt belangrijk voor de jury, maar net voor ons als we een heeltje geven. Maar de smaak is wel maar product van. Ja, want ik ben wel heel benieuwd van hoe beoordeel je dit nou aan? Want we hebben Niskes naam maar Eddie de Roos leven. Hij is volgens mij Nederlands kampioen eelrekken, hè? Ja, Eddie die had met oren vrees van kampioen bij 3 keer ook nog. Dus die had wel een heel groot doel wheel. Nou, eerder het ook, en Koeder is net de wutste, maar misschien wist het wel van hoe kun je hem nou assureren? Want je ziet hoeveel eelrikkers? Je ziet ook 14 eelrikkers. Oh, dat is net weinig. Nee, dat is mooi onraad voor jou. En ben het nou viskers die zelf een visje en daar rik je? Of ben het man die toch uiteindelijk de vis keep je? De meesten hebben al die viskerkers van een kwekerij of wilde eel. Dus eigenlijk loopt er hier een viskerij net. Is er nog verschil in smaak tussen wilde eel en kweekte eel? Ja, er zit wel een smaakverschil in. Is een kweekte eel minder vet? Dat kan. Die kan minder vet werden. Ja, dan had ik wel wilde eel in dat vet is. Hè? Dus dan krijg je ja, wanneer is de tijd? Hoe kun je dit nou assureren? Waar zal dat doen? Waar zullen we het doen? Nee, dat is... er zit van 4 man in jury. En dan hebben we een teller bij. Plus nog een... die alles werd op in de computer opgeslagen en de hele toeten. Dus we zijn 4 man nu voor de jury aan. Reinders jonger, eelrikker in Ieren en Zinnen? Ja, wel een beetje, ja. Hoe bist u besmet rekken met het eelrikvirus? Nou, dat is al jeden dat al een keer gebeurd. Toen Regus Heidek nou worden een paar keer. En toen ben weer mijn broer en mijn zwager er later mee begonnen. En toen die gingen de wedstrijd nog, naar Schalbert en zo. En toen ben ik gebleven, ik ben een keer begonnen. Wat is het geheim van een goede rikke eel? Ja, je moet goed houden werden. Dat is een heel belangrijk ding. En het ding waar dat inrikken wordt, want je hebt een hele bijzondere tonactie. Het lijkt wel een oud jarentank. Ja, het is een oud jarentank, hè, maar vroeger. En toen hadden we later weer het watertank. En nu is het een hele tonnen. Als hem zelf maken? Ja, ik had er wat hout omheen maken. Zo, dan moest net zo bord van, wordt dat hard waait en het is koud. En aan de ene kant van de tonnen soms is koud en dan wordt het warm en dan met het hout eromheen dan had je er geen last van. Hoe gaat het nou in zijn werk? Hoe begint? Wat is eerst de basis van het eelrikje? Ja, je moet eerst de heel goed schemaatje. Eerst een slimje, een goed schemaatje en dan in het zout. En, nou ja, en dan onder pen. En dan doe je hem in de tonnen. Wat voor hout doe je erin zitten? Nou, er zit wat bogenhout en wat egenhout. Nou, ik nog wat bergenhout bij, maar dat heb ik jou net bij me. Maar ja, dan dat vind ik het beste. En hoe lang maakt ze in de tonnen voordat ze kleren binnen? Nou, een uur en een kwartier ongeveer. Dus maar krijg je hoe heet als de tonnen had. Als je hem op 60 graden had of op 70 graden, dat hangt er een beetje van af. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.